Ja, we gaan naar Beringen toe, hè. Welkom mensen uit Beringen, de hoogheden van de jeugd van de basisschool in Beringen. Vertel eens, wie zijn we? Ik ben Finn. En Finn is, hoe oud is Finn? 11. En je zit op welke school? Basisschool onder de Linden. Onder de Linden in Beringen uiteraard. En je hebt een prinses bij je en die prinses die heet? Britta. Ja, nu gaan we eens wat dichter bij de microfoon staan. Dan horen jullie nog beter. Nog dichterbij. Kom op, pak die microfoon gewoon wat hoger. Ja. Finn en Britta, die hebben ontzettend veel zin om het een en ander te komen vertellen over wat er gaat gebeuren met de carnaval in Beringen. Maar misschien wat heel leuk is, wat de mensen willen weten. Je ziet op een gegeven moment de vorige week uitgekomen op school. Wie heeft dat in elkaar gezet? Wat gebeurde er? We kwamen door op het schoolplein met grote clownsmaskers. Ja. En toen gingen ze aftellen van 11 tot 0. En als ze bij 0 waren, mochten we de maskers afdoen. En Toen kosten ze zin, dat waren Ja. de prins en prinses. Britta was een beetje spannend, is het geheim kunnen houden? Ja, je kon het niet tegen Nemens vertellen, dus er was wel afwachten of Nemens dat ging weten. Maar wie wist het? Wist je het van elkaar dat je prins en prinses wordt? Of was het een verrassing? Was geen verrassing. Jij hebt van tevoren met elkaar gesproken nog, kost je afspreken over de spreuken en dergelijke, zo'n dingetjes allemaal. Dus, oké. En je vond elkaar meteen leuk? Van dat jij het weer met carnaval? Tuurlijk. Oh, dat is... Nou, ik wat vinden. Natuurlijk. Tuurlijk, goed zo. Als de prins en prinses moest weer, dat is altijd fijn. En heb je nog lang moeten nadenken over een lijfspreuk? nee, niet heel lang. En wat natuurlijk iedereen weet wat de lijfspreuk is. En meestal doen ze het fijn samen vertellen. Of we kijken elkaar eens goed aan en zegt de lijfspreuk dus. Wij gaan met één staak voorop, daar maakt ons een vast geloof en het hulemot op. Nou, dat kan bijna niet mis gewoon in elk geval. Hè? Want een vaste over het humor top is. En wat gaat je nog doen met deze dagen? Heb je nog speciale plannetjes? Ik ga een keer frietjes eten. Of ik neem aan dat je zeker naar de wiekslaag wordt in Beringen. Ja, daar gaan we zeker. En wat is er ook nog een programmaatje? Wordt er nog iets gedaan? Moet je nog heb je ook een rot voor 11 en dergelijke? Of wie gaat zoiets? Ja. Ja, dus en die komen allemaal naar de wiekslaag merken? Denk wel, hè? Want de prinses weet het nog niet helemaal. Oh, de prins en de prinses die gaan Wauw. zeker leer dus. En dan gaat je nog volle polonaises lopen en dergelijke. Horsen springen of ja, dat soort en metzingen. En als je het dan vroeg, we hebben net al gevraagd van een leuk liedje wat je echt humor te gek vindt. Volgens mij hebben we er eindje Kloor staan. Is dat niet een beetje de slimste man van Nederland? Ook in het programma met uit. Dat weet je misschien niet helemaal, maar snollebolletjes met links, rechts, vrouwtjes. Zullen jullie dan even gaan draaien? Ja. Maar, doen we nog één keer de spreuk, dan met gans PLM nog een keer de spreuk van Beringen. Vertel nog één keer de spreuk. Wij gaan met één staak voorop, daar maakt ons een vast geloof en het hulemot op.